belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Consumentenbond heeft in de afgelopen periode 24 apotheken en supermarkten bezocht om de prijzen te vergelijken van onder meer handsanitizer, mondkapjes, handschoenen, schoonmaakdoekjes en thermometers. Volgens de bond zijn er grote prijsverschillen tussen de spullen die tijdens de coronacrisis veel worden verkocht. Het prijsverschil bij handsanitizer kan oplopen tot 7 gulden, bij mondkapjes tot meer dan 10 gulden. De bond raadt iedereen aan bewust met zijn of haar geld om te gaan. Volgens Meindert Menky-Rooyer, parlementariër voor de partij Curaçao Nostur, is het belangrijk dat Curaçao werk maakt van het beschermen van de dieren. Maar er moet ook worden gekeken om dieren te beschermen tegen ontucht. Dat zei Menky-Rooyer gisteren tijdens de behandeling van een nieuwe wet dierenwelzijn in de centrale commissie van het parlement. Initiatiefnemer Giselle McWilliam benadrukte dat Curaçao werk moet maken van het beschermen van dieren die nu kwetsbaar zijn en waarvoor nauwelijks wetgeving is. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Volgens onafhankelijk statenlid Renos Kalmus is het op dit moment niet opportun om veel tijd en geld uit te geven aan de bescherming van dieren. Er zijn mensen in nood op dit moment op Curaçao en dat is nu belangrijker, aldus Kalmus. Hij zei dat tijdens de behandeling van de wet dierenwelzijn gisteren in de centrale commissie van het parlement. Het is vandaag precies 9 maanden geleden sinds de eerste moord van het jaar op Curaçao werd gepleegd. De 29-jarige Jahir Everts werd doodgeschoten in de calle Nablina in de wijk Seri Papaya. Naar verluidt vanwege een ruzie over vuurwerk. Politiewoordvoerder Imro Zwerver benadrukte gisteren nog maar eens dat de hoofdverdachte Xiomar Winkelaar is, alias Taito. Hij is nog steeds voortvluchtig. Zwerver noemt het belangrijk dat de 21-jarige man snel wordt opgepakt. Er is ook een tipgeld van 5000 gulden ingesteld, maar op dit moment weet de politie nog steeds niet waar Taito is. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. Al jarenlang weigert Sint Maarten de problemen rond de Point Blanche gevangenis serieus aan te pakken. Dat zegt Tweede Kamerlid voor het CDA Chris van Dam. Het is volgens hem tijd dat Nederland zijn verantwoordelijkheid neemt en zelf een directeur aanstelt die zich moet verantwoorden tegenover de Rijksministerraad. Dat zou betekenen dat Anne Richardson, sinds begin dit jaar minister van Justitie op Sint Maarten, geen verantwoordelijkheid over de gevangenis meer zou mogen hebben. Van Dam doet zijn uitspraak in een interview met de Daily Herald en heeft aangekondigd daarover vandaag in de Tweede Kamer te spreken. Aruba past de tijden van de avondklok opnieuw aan. Vanaf woensdag 7 oktober moeten mensen binnen blijven tussen middernacht en 5 uur 's ochtends. Op dit moment moeten mensen binnen blijven vanaf 10 uur 's avonds tot 5 uur 's ochtends. Maar met de nieuwe regels mogen winkels en horecagelegenheden tot 11 uur open blijven. Dat heeft minister van Volksgezondheid Dangu Audibert gisteren bekendgemaakt. Het is dus een versoepeling van de avondklok en dat is een gevolg van de drastische vermindering van het aantal besmettingen in de afgelopen weken. Guus Hiddink heeft nog steeds niet getekend voor de positie van bondscoach van het Curaçaose nationale voetbalelftal. Dat meldt de Extra vandaag. Hiddink wil dat de FFK eerst de situatie met zijn voorganger Remco Vicentini netjes regelt en dat is nog steeds niet gebeurd. Het is opmerkelijk dat Hiddink wel al is gepresenteerd door de bond, maar dat er dus nog geen handtekening is gezet.
Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers.